Eerst heel onwerkelijk vanzelfs en ja, het is een hele impact. En nou ja, je weet wel wat van brand. Ik ben ik bij AV, dus je weet ik wel van, nou ja, dit is een dikke brand. Ja. Hoe hebben je met ons personeel nou beleven? Het werd in je fabriek. Ja, iedereen natuurlijk is wel schrokken en dergelijke. Maar ja, je kan je voorstellen dat ja, die hoeken die opbrand is, dat je daar 30, 35 jaar werken gaat en dat is in één fort. En het is wel, ja, je fabriek waar een hele hoek uit is. Ja. Druk. Heel druk, heel hectisch, maar wel hartstikke mooi om te zien hoe iedereen de schouders eronder zet om het alle kleren mee te zien. Maar ja, druk, du bent op de plakken best ooit net skin, maar het best nog op hele oren plakken bezig om alles wel weer via elkaar te krijgen en skin te krijgen. Hoe liep het dat je nou aan de kantinetafel? We direct praten over de toekomst van Gerkes Kleerster, het fabriek, dat je hem nou ja, misschien bang bent dat het definitief sticht gaat? De eerste wolding en in eerste instantie, ja, wij gaan er net vanuit dat wij nou voortdurend dat het hier ophoudt. Ik bedoel, zo'n mooi fabriekje, dat mag je wel even besteden blozen weer dan. Maar ja, we moeten maar jaren als we nij opbouwen en hoe het al komt. Die mogelijkheid die is er natuurlijk. Gelukkig is wel dat ja, de machinerieën eigenlijk, dus voorfabriek met alle centrifuges en de siersmakerij, dat die besparen binnen. Ja, het kan werden dat het eventueel de nekslag is dat sluiten wordt.